Hier is de chocola. Ja. Oké. Dit is eigenlijk de belangrijkste vraag van dit interview. Ja. Het is een vraag van Lisa. Ja. En zij heeft gelezen dat door klimaatverandering en plantenziektes zou het kunnen dat er in 2030 een enorm chocoladetekort krijgt. Dat is weer zo'n verhaal van een chocoladecrisis. Hè? Ja, een crisis. Er zijn zeker problemen met de cacao. En om dat goed te begrijpen moet je weten dat cacao maar in een paar landen wordt verbouwd. En dat het een boom is die komt uit het tropische regenwoud. En die komt oorspronkelijk uit Zuid-Amerika. En die wordt nu met name bijvoorbeeld in Afrika geplant. In Ivoorkust is een grote producent. En in die Ivoorkust heb je allerlei ziektes waar die boom eigenlijk niet tegen bestand is. Met name schimmels en allerlei parasieten heeft hij heel erg veel last van. Nou, wat moet er dus gebeuren? Nogmaals, we moeten niet business as usual extrapoleren. Er moet nu, en dat gebeurt ook, er wordt heel veel onderzoek gedaan. Er is ook een heel consortium opgericht, onder andere door Mars bijvoorbeeld. Hè, om te zoeken naar nieuwe soorten. Dus het is weer zoeken naar mogelijkheden. Maar het is heel goed dat we nu, bij wijze van spreken, ons zorgen gaan maken. En niet pas over 20 jaar. Ja, dus we kunnen eigenlijk als jonge mensen in lichte paniek, kunnen wij erop vertrouwen? Nee, je moet er zelf iets doen. Dus jij moet bij Mars gaan werken als onderzoeker. En kijken of je kunt helpen om het cacao-probleem op te lossen. Ja, nou ja, volgende baan is in ieder geval. Ja. We hebben een omschrijving: chocola redden. Ja. Okay. Ja, precies. Maar dat is dus het idee. Dus niet wachten dat iemand het maar voor je gaat doen, maar zelf kijken naar oplossingen. En welke zouden we dan moeten nemen? Ja. Welke chocola? We hebben hier een heleboel. En als ik dan, want ja, je wil natuurlijk fair trade. En dan, ik zie daar weer biologisch. Ja, ik denk biologisch. Biologisch en fair trade is het niet hetzelfde. Nee. En fair trade heeft ook niet altijd garantie dat het zo fair is als je denkt. Er is ook nog wel een nodige kritiek op. Dat is ook slaafvrije chocola natuurlijk. Ja, dat hebben we ook. Het probleem is, al die dingen vallen niet samen. Hè? Dit is niet en biologisch en duurzaam en fair trade. Dus ook daar moet je voor jezelf bepalen wat je op dit moment het belangrijkste vindt. Ja. En misschien moet je gewoon 3 chocoladeplakken kopen. Perfecte oplossing.